Welkom bij deze instructievideo voor het papapparaat ResMed AirSense 10. Bij het apparaat heeft u een adapter, stekker, filters, slang en masker ontvangen en handleidingen van zowel ResMed als van Total Care. We raden u aan deze goed door te lezen voor uitleg over het gebruik en onderhoud van het apparaat en over apneu in het algemeen. De ResMed AirSense 10 bestaat uit 2 onderdelen. Het apparaat zelf, dat omgevingslucht aanzuigt en met de juiste druk naar uw masker blaast, en de bevochtiger, die de lucht bevochtigt om een comfortabelere ademhaling te ondersteunen. Het apparaat dat u ontvangt is vooraf al ingesteld volgens de voorschriften van uw behandelaar. U hoeft dus geen instellingen zelf te wijzigen. Om het te gebruiken hoeft u, na het aansluiten van de adapter en stekker en van de slang en het masker, enkel op de aan-uitknop aan de bovenkant van het apparaat te drukken. Als u hierop klikt, begint het apparaat lucht te blazen. Door nogmaals op de knop te drukken, stopt het apparaat met luchtblazen en gaat deze terug naar de standby-modus. Wanneer het apparaat aanstaat, zal het scherm ongeveer 10 seconden na de laatste interactie uitgaan. Op deze manier heeft u geen last van fel licht. Door op de thuisknop te drukken, gaat het scherm weer aan en vanzelf ook weer uit als u nergens op drukt. Laat de stekker ook overdag, als uw apparaat uitstaat, in het stopcontact. Als u deze uit het stopcontact haalt, kan dit zorgen voor een incompleet slaaprapport. Om het waterreservoir te vullen, schuift u het uit het apparaat. U kunt het reservoir nu openen. Vul het vervolgens met gedemineraliseerd of gekookt en afgekoeld water om kalkvorming zoveel mogelijk tegen te gaan. Een streep aan de zijkant van het reservoir geeft het maximum waterpeil aan. Omdat u het water dagelijks dient te verversen, is halfvol vaak al voldoende voor 1 nacht. Sluit vervolgens het reservoir en schuift deze terug in het apparaat. Als u het masker afzet en het is voorzien van clips of magneetjes, laat dan het klittenband dicht en ontkoppel de clips. Op deze manier blijft de maatvoering van uw masker gelijk en hoeft u dit niet dagelijks af te stellen. Als u uw masker wel moet bijstellen, doe dit dan terwijl u ligt. Uw gezicht kan liggend namelijk wat inzakken, waardoor het masker anders valt dan wanneer u zit of staat. Stel de hoofdband aan beide kanten bij, zodat het masker goed gecentreerd blijft. Goed onderhoud van het apparaat en accessoires is belangrijk voor hygiënisch gebruik en voor een langere levensduur. Controleer wekelijks het filter aan de zijkant van het apparaat. Als hier stof op zit, klopt u het even af. Vervang het filter elke 6 maanden. Het apparaat kunt u afvegen met een licht vochtige doek. Was het reservoir wekelijks met wat afwasmiddel. Mocht u kalkvorming zien, kunt u dit reinigen met een verdunning van 1/3 schoonmaakazijn en 2/3 water. Laat dit mengsel enkele minuten intrekken en verwijder de kalk met een borsteltje. Spoel het reservoir vervolgens goed uit met water. Uw slang reinigt u wekelijks met lauwwarm water en een druppel afwasmiddel. U kunt dit makkelijk doen door een douchekop op de slang te zetten. Laat de slang goed drogen door deze bijvoorbeeld over de douchewand te hangen. Voor uw masker is het belangrijk om het siliconen gedeelte dagelijks te reinigen met afwasmiddel, zonder citrusextracten, om huidvet te verwijderen. Dit voorkomt huidirritatie en verschuiven op het gezicht en helpt lekkage tegen te gaan. Eventueel hebben wij in onze webshop een zeep, speciaal bedoeld voor uw papaccessoires. Maak het maskerframe wekelijks schoon met afwasmiddel en reinig de hoofdbanden tenminste 1 keer per maand in een sopje met wasmiddel. Houd hierbij het klittenband gesloten om de maatvoering te behouden en de levensduur van het klittenband te verlengen. Spoel de banden goed af, wring het uit en laat het goed drogen. Wij raden aan om dit in de ochtend te doen, zodat de banden voldoende tijd hebben om te drogen voordat u deze weer gebruikt. Dit raden wij tevens aan voor het schoonmaken van uw slang.